Ja jongen, ontlading hè? Mooiste wat er is, winnen. Maar dan niet aanstaande vrijdag, als Joey van den Berg op bezoek komt met SC Heerenveen in het IJssel Delta Stadion. Een wedstrijd waar naar uitgekeken wordt. Ja, nee, zeker. PEC mijn oude club en mooie tijd gehad. En het zijn toch altijd wel speciale wedstrijden. Alleen, ja, uiteindelijk is het gewoon een wedstrijd net als alle anderen en je wilt hem winnen. En ja, het is wel leuk dat je veel van die gasten kent. Alleen ja, binnen de lijnen zou je er weinig van merken, denk ik. Ik kijk eigenlijk bijna elke wedstrijd die ik kan zien op tv, omdat ja, ik vind het altijd wel leuk om naar PEC te kijken. En ook omdat je van die gasten kent. Ja, ik hou ze nog steeds in de gaten en ja, ze doen het goed. Ja, Joey, gefeliciteerd. Waarom Heerenveen? Ja, mooie club, grotere club denk ik, met iets meer mogelijkheden. En, ja, vandaar de keuze. En zo vertrok Joey van den Berg in de winterstop bij PEC Zwolle. Een lastig moment om een overstap te maken naar een nieuwe club. Nou, in het begin was het wel vrij lastig. Lastig. Ja, je komt in een nieuwe groep, nieuwe omgeving, allemaal dat soort dingen, weet je wel. En ja, ik moet zeggen, omdat je dan vanaf het begin al gelijk speelt en het vertrouwen krijgt, dan is de switch wel iets makkelijker te maken. Omdat je dan, ja, je zit steeds in dat proces naar een wedstrijd toe, weet je wel. En ja, als je daarin elke keer ook gewoon als baasspeler mag beginnen, dan is het wel iets makkelijker als dat je op de bank elke keer moet beginnen. Kijk, en voor mij was het, ja, uiteindelijk is het voetbal, weet je. En je moet gewoon je dingen doen op het veld. En ja, ik denk dat ik het wel aardig op heb gepakt. Terwijl Joey van den Berg dus steeds beter in zijn spel kwam, had hij daarentegen de eerste paar wedstrijden van dit seizoen geen basisplaats. Het is het nadeel als je nog wel eens een kaartje pakt, dat je dan de eerste wedstrijd van het nieuwe seizoen geschorst bent. Dus ik kan iedereen aanraden dat je de eerste wedstrijd van het seizoen moet je echt niet geschorst zijn. Want je mist net die 2 belangrijke krachtmetingen vlak voor de competitie, waar de trainer toch met zijn basis over gaat spelen. Ja, dan kom je dan niet in voor omdat je geschorst bent. Nou ja, en als je dan ook nog de pech hebt dat het gewoon goed gaat, ja, dan ga je naar de trainer en dan zegt hij van ja, never change the winning team. En ja, daar heeft hij misschien dan ook nog gelijk in. En ja, het enige wat je dan nog kan doen is hard blijven trainen en niet wanhopen en gewoon in jezelf blijven geloven. En dat zijn allemaal clichés, weet je wel, maar dat zijn de enige manieren om het om te draaien, denk ik. Het is je gelukt. Je bent ook weer aanvoerder nu. Je was bij PEC aanvoerder. Wat maakt het nou steeds dat jij die aanvoerder wordt van dat team? Ja, misschien dat ze dan denken dat ik iets meer met de scheidsrechter om kan gaan of wat dan ook. Maar ik ben wel gewoon iemand die er graag voor wil zorgen dat het goed loopt in een elftal. En ja, ik ben ook wel iemand die... Ik kan genieten van om anderen beter te laten voetballen, weet je wel. En dat is denk ik een van die dingen waarom ik misschien aanvoerder ben geworden. En ik ben ook wel een van de oudere spelers in de selectie. Al zou je dat niet zeggen met mijn 27 jaar, maar... De wedstrijd van vrijdag wordt er 1 tussen 2 ploegen die dicht bij elkaar staan. Het voordeel van Heerenveen is volgens Joey... Nou, ik denk misschien vooral in de omschakeling. Kijk, PEC heeft toch wel het idee dat ze veel aan de bal zijn en dan ja, ver vooruit kunnen voetballen. En wij hebben zoveel snelheid en scorend vermogen voorin dat we heel snel kunnen omschakelen van balverlies naar balbezit. En ik denk dat daar wel sowieso heel veel voordelen voor ons liggen. En de voordelen van PEC? Ja, ze spelen gewoon goed voetbal en er zit een duidelijk idee achter. En ja, ze hebben misschien minder scorend vermogen als ons. Alleen, ja, ik zou wel voor willen tekenen als je elke wedstrijd zoveel balbezit hebt om dan vanuit die rustige organisatie dan kansen te creëren. Alleen, ja, het gaat uiteindelijk toch om de doelpunten. En ik denk dat wij wel iets meer scorend vermogen hebben. Je bent weer terug bij Heerenveen, waar het ooit allemaal begon. Was het moeilijkst geweest de afgelopen jaren voor je? Nou, ik moet zeggen dat ik wel best wel lang getwijfeld heb om een overstap te maken. En ik had het gewoon echt heel goed naar mijn zin in Zwolle en mijn vrouw, of mijn vriendin dan ook. En ja, die kleine was daar geboren en we zaten best wel op onze plek daar. Alleen, ja, ik had toch het gevoel dat ik wel die stap moest maken nu. En ja, ik bedoel, ja, wat is het moeilijkste geweest? Ja, Zwolle was wel een beetje een vertrouwde omgeving geworden. En ja, daar moet je dan nu van het zomer ben ik dan verhuisd hier. En ja, dat is eventjes lastig geweest, maar aan de andere kant, ik bedoel, het heeft ook heel veel voordelen. Dus.